Soms moet een land aangespoord worden tot grootse dingen. Althans, dat vond J.F. Helmers en hij schreef daarom het boek De Hollandse Natie. In 1812 deed hij dat. Hij had het gevoel, en dat was een gevoel dat hij niet alleen had, dat het slecht ervoor stond met Nederland. Met Holland dan, vooral zoals hij het dan noemde. En dat was jammer, want het land had zo'n groot verleden. En er waren hele grote dingen en bijzondere dingen hadden Nederlanders gedaan in het verleden. En nu wil Helmers zeggen, nu lijkt allemaal nergens op. Ja, die Napoleontische oorlogen, trouwens heel die 18e eeuw viel eigenlijk allemaal nog wel een beetje tegen. Leek wel dat hij zo'n soort van dalende lijn zag. Daar moeten we iets aan gaan doen. Nou, als je zelf dan je kunt niet voor het hele land de handen uit de mouwen steken. Dus wat je dan gaat doen, dan ga je een boek schrijven waarin je je landgenoten aanspoort tot nieuwe grootse dingen. En dat is wat hij hier heeft gedaan met de Hollandse natie. De Hollandse natie in 6 zangen. 6 hoofdstukken zou je misschien kunnen noemen. Hij noemt dat zangen. Een mooi, groots opgezet boek. Ziet er prachtig uit. En het is in de typische 19e eeuwse manier van schrijven. Ja, eind 18e, begin 19e eeuwse manier van schrijven. Het is met veel literaire bombast. Het is met van dat overdreven taalgebruik. Dat maakt het lastig om te lezen. Daar moet je wel induiken. Daar moet je ook gewoon een beetje leuk vinden. En ik neem het zelf niet al te serieus. Als iemand zegt, ja, zo'n land, daar moet je dan trots op zijn, op je afkomst en zo. Ja, daar kan ik toch helemaal niks aan doen. Ik kan toch helemaal niet trots zijn op Joost van der Vondel als grootste dichter. Die man heeft mooie dingen geschreven. En daar ben ik zover dan trots op dat ik het kan lezen en dat ik dat ook mooi vind. Ik heb wel moeite mee met mensen die trots zijn op iets wat ze zelf niet gedaan hebben. Dus ja, het verleden van Nederland, daar heb ik niks aan bijgedragen. Dus hoef ik ook niet trots op te zijn. Maar in de 19e eeuw zag men dat toch duidelijk anders. En dat zie je dus ook in dat boek van de Hollandse Natie. En die 6 hoofdstukken, die 6 zangen, die gaan over, het eerste hoofdstuk gaat over zedelijkheid. Dan krijg je het over heldendom op het land, heldendom in de zee. Ter zee, natuurlijk niet de lucht, want dat hadden ze nog niet veroverd, het luchtruim. Een hoofdstuk over zeevaart, wetenschappen en het laatste hoofdstuk gaat over de schone kunst. En dat is natuurlijk voor ons in literatuurgeschiedenis wel het interessantste. Hoe kijkt zo iemand als Helmers terug op de Nederlandse literatuur uit de voorgaande tijden? En hij pakt, hij noemt een aantal schrijvers ook, dat doet hij door het hele boek heen ook wel, komen steeds allerlei figuren terug. Kats komt ook al een keer in het begin bij de zedelijkheid terug, ja, Kats. Maar bij de auteurs, bij de schone kunsten en dan het literatuurdeeltje, want hij heeft het ook over architectuur. Maar het literatuurdeeltje, dan heeft hij het bijvoorbeeld over Hoogvliet met zijn Bijbelepos Abraham. Hij heeft het ook over Lucretia van Merken. En Vondel noemt hij ook en P.C. Hooft. En over P.C. Hooft heeft hij een heel aardig stukje geschreven. En dat is dan typisch wie praalt? Wie praalt aan Vondel zij met ridderorde en band? Het is Hooft, de Tacitus, de roem van Nederland. Hooft wordt hier dus vergeleken met Tacitus. Had Hooft erg leuk gevonden. En hij heeft het eerst over Vondel gehad. En naast Vondel, wie staat er nog meer naast Vondel? Het was zo in de tijd van de verzuiling. Dat hadden we hier was dat niet zo. Dat als je op een katholieke school zat, dan kreeg je daar te horen dat Vondel de grootste Nederlandse schrijver was. En als je op een protestantse school zat, dan kreeg je te horen dat P.C. Hooft de grote Nederlandse schrijver aller tijden was. En de Helmers pakt ze eigenlijk gewoon alle twee samen en die zet ze naast elkaar. Wie praat aan Vondel zij met ridderorde en band? Het is Hooft, de Tacitus, de roem van Nederland. Kortspreukig, krachtig, stout spreekt hij zijn gouden lessen. Gevoedseld in de schoot der Roomse zanggodessen. O, waar is het hart dat niet ontvlamt in edele gloed, als hij de gruweldaden van Spanje ons horen doet. Hij, telg des beste vaars brengt ons die grijzaard nader, in hem herkennen wij de grote burgervader. Die toen de heerszucht hier en wet en orde brak, tot Maurits in de raad gelijk een Cato sprak. Men zegt dat de achtbare schim des grijzaard ombleef zweven, 2 eeuwen in de zaal waar hij recht deed leven. Maar toen, in later tijd, een telg des achtbare mans het burgemeesterschap beroofde van zijn glans en op het kapitool de rol van Gracchus speelde
En waggelend op een bank het grauw met klanken streelde. En bundelbijl en eer ten prooi gaf aan het gemeen. Vloot de aangebeden schim voor eeuwig, eeuwig heen. Ja, ik zag die heilige schim het hoofd met vloer bedekken. En blozende om de zoon van het kapitool vertrekken. Dat is dus hoe hoofd hier gedeeltelijk beschreven wordt. Het gaat nog door, er komt ook nog iets aan vooraf en zo. En dat is, ja, en in dat, ja, dat is dat, dat, dat moeilijke taalgebruik, in dat beetje Sinterklaasrijm ook, A, B, B, C, C, daar worden we een beetje moe van. Maar als je daar doorheen toch komt, en ja, dan blijkt het toch wel erg interessant hoe men in die tijd terugzag op de Nederlandse geschiedenis.